Welkom bij de podcast Praten met historische mensen. Vandaag hebben we als gewoonlijk als presentator Femke. Nu nog even waarom we deze podcast hebben gemaakt. We hebben deze podcast gemaakt om met historische mensen te praten. En gewoon omdat het kan. Laten we nu beginnen met de podcast. Vandaag zijn we te gast op een schip en we varen nu langs de Atlantische Oceaan. Bij wie wij zijn, dat vertellen we nog niet. We hebben wel één tip en dat is dat we met 2 historische mensen zijn. Omdat jullie het nog niet weten, doen we een klein quizje om erachter te komen wie het is. Laten we beginnen met de quiz. De eerste vraag is, voor de gasten, wanneer zijn jullie geboren? In 1550. Dus je bent best wel oud. Ja. In 1480. Gaan jullie dan nog wel fit? Nou, niet echt. Niet echt, nee. Oh, nou. De tweede vraag is, waar zijn jullie geboren? Oh, in Terschelling. En waar in Terschelling als ik vraag? Vormerum. Daar ben ik ooit eens een keer op vakantie geweest, dus ja, wel een leuk plekje. Ja, heel mooi. En nu gast 2. Ik ben in Portugal geboren. Is dat een aanrader? Want ik ben er nog nooit geweest, dus Ja, is wel een aanrader. dat zijn best wel mooie plekken, dus ja. En wat doen jullie als beroep? Ik was een onderzoeker en een cartograaf. Dat zijn best wel coole beroepen, of niet? Ja. En was het ook moeilijk? Ja, het was niet het makkelijkste. Nee. En gast 2, wat is uw beroep? Ik ben ontdekkingsreiziger en avonturier. Dat is best wel cool, of niet? Ja, klopt. Is het ook echt avonturierlijk? Ja, Jullie zeggen dus dat jullie ontdekkingsreizigers zo zijn, maar wat hebben jullie eigenlijk dan ontdekt? Ik heb Bereneiland ontdekt en Spitsbergen ontdekt. Is dat daar koud? Ja, echt heel koud. Bent u dan niet bevroren? Ja, ergens bij Nova Zembla ben ik bevroren. Oh, en u gast 2, wat heeft u ontdekt? ik heb de Filipijnen ontdekt, de Atlantische Oceaan en de Straat van Magellaan en de Grote Oceaan. Dus jullie hebben, dan heeft gast 2 wel wat meer dan gast 1. Ja, Ja, dat is echt best wel veel. Dan hebben we nog de vraag, hoeveel expedities hebben jullie gedaan? Ik heb 3 expedities gedaan. ik heb er te veel gemaakt, want ik ben de tel kwijt. Maar sowieso 1. Zo, dat is wel meer dan 3, denk ik. Ja, nou, dat zijn best wel veel. Maar dan hebben we alsnog als laatste vraag, hoeveel schepen hadden jullie in jullie bezit? Ik had 2 schepen in mijn bezit. Ik had er 5, maar ik weet zelfs de namen nog. Nou, dan ben ik wel benieuwd welke namen het zijn. Trinidad, San Antonio, Victoria, Santiago en Conception. Zo, dat zijn bijzondere namen. Ja, klopt. Zijn dat wel Nederlandse namen dan? Nee, denk ik niet. Maar jullie hebben daar waarschijnlijk wel geld aan uitgegeven. Was dat veel? Ja, ik heb er eigenlijk geen cent aan uitgegeven. Ik heb ze gekregen van iemand. En u, gast 2. Ik heb ze ook gekregen van Spanje, En waarom dan niet van Portugal? omdat die mij niks zouden geven. Oh, Oh, dat is niet aardig. oké. Dit Nee. waren de vragen. Weten jullie nu wie dit is? Nou, voor degenen die het nog niet wisten. Dit is Ferdinand Magalhaes. Dat ben ik. En Willem Barents. Dat ben ik. Nou, we gaan nu een klein gesprekje met ze houden. En dan komen we misschien wat meer van jullie te weten. Jullie zijn dus ontdekkingsreiziger. Is jullie beroep soms moeilijk en hoe ervaren jullie het? Ja, het was niet het makkelijkste beroep dat er bestond. En het was vooral ook heel erg koud. En u? Mijn ervaring was heel zwaar op het schip, maar het was wel leuk. Ja, dat snap ik dat het leuk kan zijn. Ja. Nou, dat is best wel een indrukwekkend verhaal. Maar jullie zijn net zoals mij ooit eens een keer geboren. Maar hoe waren jouw ouders, Ferdinand? Nou, die waren heel rijk, want ik ben een zoon van de edelen. En daarom heb ik een hoogwaardige opleiding kunnen doen. En hoogwaardig, wat betekent dat? Ja, dat is... Wat? Weet u het niet? Nee, Ik weet het wel. Het is eigenlijk dat u een rijke opleiding kan hebben. Ja, dat ja. Ja, Kunnen jullie ook nog wat meer over jullie zelf vertellen? ja ik heb van mijn schip... heb ik dus een huisje gebouwd, omdat we vast zaten ergens. En daar hebben we dan gebleven, echt veel te lang, echt super koud. En uiteindelijk hebben we er weer bootjes van gemaakt, dus zijn we naar Nova Zembla gegaan. Alleen dat heb ik helaas niet overleefd. Dat is best wel cool eigenlijk, dat u steeds heeft gebouwd. Ja,
En u, Ferdinand, heeft u nog iets? Nee, ik heb alles al verteld, dus dit is het. Nou, ik denk dat we heel veel van jullie nu zijn te weten gekomen. En dat we jullie eigenlijk moeten bedanken. En ja, dit is het einde van de podcast. Tot de volgende podcast. Praten met historische mensen. Yeah!